Vakmanschap staat centraal tijdens het ambachtelijk weekend in de regio. Van Oost-Vlaanderen tot in het Waasland tonen ambachtslieden hun kunde. Ze laten de bezoekers proeven, kijken en soms zelf proberen. Het is mooi om te zien hoe de tradities zo springlevend blijven. We zijn hier bij Sandra, bij Keramiek in de Polder in Hengsdijk. En Sandra die heeft haar tuin opengesteld voor heel veel ambachtslieden. Hoe lang doen jullie hier al aan mee, Sandra? 5 jaar. Maar eigenlijk zijn we gestart met 4 keramisten. Maar eigenlijk we hebben hier een leuke locatie en daarom leek het gewoon leuk om meerdere mensen hier in de tuin te hebben. En dit jaar zijn we echt wel met heel veel. Ja, en hoeveel ambachtslieden staan hier? Ik denk hier een stuk of 20 nu wel, ja. Maar je doet zelf ook keramiek maken en zo. We gaan zo even een kijkje nemen. Wat heeft jou daartoe geïnspireerd? Nou, eigenlijk een reis in Italië. Dat ik een atelier zag, maar spijtig genoeg was hij dicht. Maar en toen is het beginnen kribbelen en mijn man heeft gezegd van, nou, dan moet je dat maar eens gaan doen. Ja. En dan ben ik bij Vera Schleibach terechtgekomen, die iedereen hier kent. Dus ja. En nou is hobby je werk geworden, of hoe moet ik het zien? Nee, ik werk nog voltijds. Ja. Nee, hobby is echt hobby. Na de uren, ja. Doe je zelf cursus gegeven of zeg je van nee, ik doe het puur zelf? Ik doe het puur zelf, ja. Okay. Nou, we gaan een kijkje nemen hier in de tuin. Het ziet er heel gezellig uit. Dankjewel en heel veel succes. Dankjewel, veel plezier. Ja, bedankt. Jeanette die geeft les, zie ik, aan die mevrouw. Dankjewel, ja, aan Lily. Het is de eerste keer dat ze dat doet. Ja. Dus ja. Dat gaat niet op een draaischijf? Jawel, normaal gezien wel, maar het is wel moeilijk. Het beweegt te veel. Ja, dat gaat te snel natuurlijk. Ja. En doet ze het goed? Ja, het begint goed te komen. Ja. En wat moet het worden? Een dametje. Een dametje. Er moeten nog armen aankomen en een hoofd en zo. En moet dit dan eerst drogen? Ja, dat moet zeker eerst drogen. En dan wordt het een biscuitbak. En dan kun je dat glazuren of kleuren. Ja. Dus, nou, dat is nog een paar uur werk vandaag. Ja, zeker zijn vast. Nou, succes! Ja, dankjewel. Ja? Ja. Ik heb Arie Schuit bij me en ik vind dat u wel zulke bijzondere messenheften maakt. Kunt u er iets meer over vertellen? Natuurlijk kan ik dat. Het begint met de houtsoort kiezen. Van wat voor een hout zul je gebruiken. Het liefste heb ik deze houtsoort. En wat is dat? Dat is palmhout. Ja, want ik zie hier ook andere soorten liggen en dan denk ik van ja, dat ene, want dat donkere, dat weegt wel heel veel. Dus dan, dat is toch wel heel moeilijk? Ja, vooral dat ebbenhout zeg maar. Daar kun je een mes van maken, maar dan moet je echt heel veel power hebben. Ik heb er ook een gemaakt, deze, die donkere, dat is palisander. Dat is ook hartstikke hard, maar heel vervelend om te snijden. Dus dat liever niet. Ik heb er 1 gedaan, maar niet meer. Hoeveel uur ben u er nou aan bezig aan zo'n heft? 70 uur. Ja. Het ziet er prachtig uit. Ik moet echt zeggen, er zijn er weinig die aan dit nog kunnen. Nou, dat valt tegen. Er is een vrouw die is een boek aan het maken. Er komen ook veel Zeeuws-Vlamingen gelukkig in voor. Die messen maken. En die zit nu, dacht ik, op 160 snijders. In Nederland? Ja, nou Zeeland. Zeeland? Ja, dus met name Walcheren, Zuid-Beveland en hier een deeltje Zeeuws-Vlaanderen. Daar zitten nog de paardenmessensnijders. Maar in de rest van Nederland is het helemaal niet bekend. Nee. Ze kijken wel dingetjes af en dan proberen ze ook eens wat. Maar zoals wij het Friese snijwerk doen, dat is voor het Friese. En wij hebben onze paardenmessen, echt Zeeuws.
Nou, ik vind het echt een hele mooie stiel. U bent echt een stielman, hè, zoals wij dat zeggen. Ja, nou ja, goed. Het duurt best wel even voordat je het in je vingers hebt. Ja, maar dat geloof ik. Dus, nou. Ik wil u nog heel veel succes wensen hoor, vandaag. Ja, hartstikke bedankt. Dankjewel. En jullie ook succes. Ja, dat klopt. Ellie is ook creatief hier in de polder. Ja, ik probeer het wel, ja. En ja, het is vooral het plezier wat ik aan de hobby heb. En het is meegenomen als het resultaat ook nog leuk is. Heb u een specialiteit dat u zegt, ik vind die poppetjes leuk om te maken of liever een vaas? Nou, ik denk dat vooral de specialiteit is dat ik heel veel van kleur hou. Dus de glazuur die ik erop zet is altijd heel kleurrijk. Staat uw tuin ook vol of een huis? Helemaal vol. Ik heb gelukkig een grote tuin. Maar dit is wel ook een mooie gelegenheid om ja, wat spullen ook op te ruimen. Ja, op te ruimen en weer wat nieuwe dingen te kopen, hè? Nou, nieuwe dingen te maken. Ja, te maken bedoel Ja. Ja, dat bedoel ik ook, ja. Nou, fijn. Succes en bedankt. Ja, dank u wel. Ik heb mevrouw Jos bij me. Ja, mag ik het zo zeggen? Ja, en u bent van de etherische oliën, zalfjes, kruiden. Ja, klopt. Maakt u dat zelf? Ja, maak ik allemaal zelf. Ja? Ja. U bent een kruidenvrouw. Kruiden. Ja, Kruiden. dan moet je puntnuts opzetten. Nee? Ja. En heb u dat in uw eigen tuin, die kruiden? Of, ja? Tuin, ja, het zit helemaal vol met kruiden. Waar werkt u zelf graag mee, met een bepaald kruid? De beste vind ik nog steeds gewoon de brandnetel. Zijn er ook nog bepaalde geuren in die theeën of in die oliën? In die olie, maar daar doe ik er etherische olie bij. En de rozenblaadjes, daar zit wel geur aan, maar de rest dat staat zo lang of hangt te drogen dat de geur er wel een beetje af is. Zeg maar. Nou, dank u wel. En we staan hier in Theetuin De Keet in Walshoorde. En we gaan hier de beelden bekijken van Peter Buysse. U bent beeldhouwer en we zien hier diverse vormen, figuren. Kunt u vertellen, wat maakt beeldhouwen nou zo bijzonder voor u? Ja, je kunt je fantasie erin gebruiken en het is een langdurig proces. Ja, je kunt precies doen wat je zelf wil en ik kan het gewoon ook thuis doen. Dat vind ik het belangrijkste. En ik kan het snel doen. Als ik het beu ben, dan stop ik ermee. Ja. Welke materialen gebruikt u zo voor die beelden te maken? Dat begint met speksteen. En dan de hardere serpentijn, albast. Arduin, dat is de hardste. Wat in drempels in de bouw gebruikt wordt. Ja, want Arduin, dat is een soort marmer dan, of nee, net niet? Dat ook nog, maar Arduin is geen marmer. Het is een kalksteensoort, een samengeperste kalksteensoort. Net eigenlijk als marmer. Want het is iets harder dan marmer, naar mijn idee. Nog harder, want ik wou zeggen, marmer kapt dan makkelijk uit, maar... Daar heb je ook diverse gradaties in. En hoe lang werkt u nou bijvoorbeeld aan die haan die hier staat? Dat vragen heel veel mensen, maar dat is heel moeilijk te beantwoorden. Ik ben er een half jaar aan bezig of zo en 's avonds doe ik dat regelmatig een keer. Ja, het is voor u puur hobby? Of, Het is puur hobby, ja. En waar haalt u de inspiratie zo vandaan? Werkt u op bestelling of zegt u van nou ik begin gewoon aan iets? Ik begin gewoon iets, ik heb een idee van tevoren en ik kijk op internet. Dus voor een, Nou, ik vind het een hele mooie hobby en het ziet er allemaal heel glad uit ook. Hè? Het is echt heel mooi gepolijst ook en zo. Ja. ja, dankjewel. We zijn op Kloosterzanden beland bij Hof van Kessel, bij Sjaak en Lia. Die hebben hun schuur hier ook weer opengesteld voor al die ambachtslieden. Nou Sjaak, dat is weer leuk hier. Hè? Jullie hebben jullie schuur weer opengesteld, het erf. Voor de hoeveelste keer doen jullie dat hier? Derde keer nu. En het is vanmiddag drukker dan het ervoor geweest is. We zitten op het ogenblik op 270 mensen die vanmiddag vanaf 12 uur al gekomen zijn. Ah, jou de telling bij. Ik hou het bij hoeveel er komen, ja. En wat doen jullie zelf dit weekend? Want jullie zijn zeer bedreven in het maken van jam en taarten zie ik en zo. Mijn vrouw heeft afgelopen week, ondanks de warmte, de hele week gebakken. Ik geloof dat er 8 of 9 taarten klaar waren. Maar de verkoop gaat erg goed op het ogenblik. Nu is de schuur ingericht voor de ambachten. Wat wordt die anders voor gebruikt?
Die worden gebruikt voor de groepsaccommodatie. Wanneer dat we hier ook buiten de groepen hebben dat ze in het sportveld niet terecht kunnen, kunnen ze hier binnen toch sport en activiteiten doen. En ook heel in de winterdag hebben we heel veel groepen die hier ook komen, omdat ze binnen activiteiten kunnen doen en daar zijn ze zeer blij mee. Want ik denk dat er steeds wel een vervolg op komt. Tuurlijk, dat is onze bedoeling ook. Dat is onze bedoeling ook. Nou, vriendelijk bedankt en succes vandaag. Oké, graag gedaan. Danielle is ook weer van de partij. Klopt. Ja. Is het al druk geweest? Ja, zeker. Ja. Dus jij je voorraad goed aangevuld en gemaakt? Ja, je moet toch wel met volle bordjes beginnen natuurlijk. Nou, succes, dankjewel. Meneer, hoe vinden jullie het hier vandaag? Leuk, heel gezellig, heel ruim. Mooi, heel mooie standjes die er allemaal staan. Ja? Maar ik moet er wel nog een deel van bekijken. Ja. En ben u al meerdere locaties gaan bezoeken? Nee, dit is de eerste vandaag. Er zijn er 15 hier in de regio, hè? Ja, dat goed. Dus morgen ook nog vooruit? Waarschijnlijk morgen wel, ja, dat kan. Kijk, nou, veel plezier nog vandaag, hè? Dankjewel. Bedankt. Lili Broekaert, ook van vorig jaar stond jij hier. En toen was je nog aan dit schilderij bezig, zagen we. En nu? Ik ben hier aan begonnen en ik heb hem thuis dus afgemaakt. En wat is nu je volgende project? Ik ben nu bezig met 3 vrouwen die eigenlijk zonder gezicht, gewoon een abstract iets. Ik denk dat ik het wel afkrijg hier. Dus, en thuis heb ik dat schilderij dat je hiernaast ziet, de mixed media, heb ik gemaakt. Het was ook heel leuk werk. Het was een acrylschilderij met daarnaast een collage. Spreekt ook heel erg. Dus ik ben volop bezig. Ja. Nou, ik ben wel echt creatief. Ik vind het ook echt heel mooi allemaal. Heel kleurrijk. En, ja. Ik hou van kleurtjes. En volgend jaar begin ik dan ook zelf met schildercursussen te geven. Dus de 3e week van het jaar, in januari, begin ik met een eigen atelier. Nou, de liefhebbers kunnen jou zich aanmelden en bellen naar jou. Aanmelden, zeker aanmelden. Een Instagram-pagina heb ik ook, dus Atelier 50. Dan vinden ze je wel, hè? Ik hoop het. Dankjewel. Graag gedaan, hoor. Ik heb Betsy bij me. Betsy, ja, hoe kom je nou op het idee om miniatuurhuisjes, woningjes, serres zie ik te maken? Hoe kom je daar nou op? Ik kwam dat eens een keer tegen in de winkel, zo'n klein pakketje. Ik denk, ik ga dat eens proberen. Is het iets, dan is het iets. En ik begon met één en ik ben niet meer gestopt. Ja, nou hebben we hier een paar tafels vol. Ja, een rare vraag, maar volgens mij heb je hier 10 jaar aan gewerkt. Nee, een jaar of 3 op alles. Een jaar of 3 op alles. Ja, het is wel heel bijzonder, maar... Daar doe je wat langer over, sommige wat korter, dus... Het is pincettenwerk, hè? Het is pincettenwerk, dat is mijn grootste vriend, de pincet. En hoeveel uur doe je nou bijvoorbeeld over dit? Die grote huisjes, ja, een uur of 60, 70. Ik tel het niet precies, want ja, ik ben eraan bezig, maar ik tel mijn uren niet. Dit is toch gewoon onverkoopbaar? Dit is onverkoopbaar. Ja. Als je de uren zou rekenen, ja, dan wel. Maar je verkoopt ze wel, eventueel? Ik wil ze wel verkopen en ik wil er niet echt aan verdienen, maar een kleine bijdrage is altijd wel leuk. En straks is Kerstmis, duur nog even, maar maak je dan ook kersthuisjes? Kersthuisje gemaakt, dus. Maar niet echt speciaal, ik zet mijn huis vol met kersthuisjes, nee. Nee. Het ziet er heel mooi uit, ik vind het echt heel knap. Dankjewel, het is ook een hele leuke hobby. Ik heb Cor bij me. Cor is van wijn- en liqueurengilde Ambrasserie. Cor, waar komt nou eigenlijk die naam vandaan? Dat weet ik eigenlijk niet, maar we hebben al 40 jaar bestaan we. En het is een leuke club die voor heel Zeeuws-Vlaanderen leden heeft. Dus niet zo alleen uit Hulst, maar ook uit Terneuzen en zelfs uit West-Zeeuws-Vlaanderen, Breskes. Hey, wat is nou het verschil tussen jullie liqueur en gewone liqueur die jij nou in de winkel koopt? Het verschil is dat deze likeuren zijn gemaakt met natuurlijke producten. De meeste mensen hebben een tuin hier, zeker in Zeeuws-Vlaanderen hebben er veel mensen een tuin. En die maken gebruik van hun eigen fruit en vruchten die in de tuin staan. En jullie werken dus met lokale ingrediënten? Zeer lokale ingrediënten. Dat zijn onder andere de duinroos die we bijvoorbeeld maken. De sleetdoorn, die vind je hier heel veel. Mispel, appels, peren.
Je kunt niet opnoemen of daar wordt wel liqueur of iets van mag gemaakt. Zijn de recepten geheim? De recepten zijn absoluut niet geheim. Je kan het zo vinden in de boeken en op internet. We hebben zelf ook allerlei informatie over om liqueuren te kunnen maken. We kunnen ook zelf advocaat maken. Dat is een ouderwetse drank eigenlijk. Maar we hebben er een moderne touch aan gegeven, doordat je het nu kunt maken in de magnetron. Klinkt allemaal weer lekker, hè? Ik wil jou heel veel succes wensen. Dankjewel. En jullie succes hier met het rondkijken. En ik zou zeggen, kom allemaal proeven, hè? Ja, gaan we zeker doen. Ineke, jij hebt ook een lekker likeurtje te pakken of wat ben je aan het drinken? Ik ben cider aan het drinken van de Ambrasserie. Dus ja, dat een hobby eigenlijk zo professioneel kan worden. Alles ja, heel mooi en heel lekker. Nou, nog veel plezier dan. Ja, dankjewel. Dankjewel. We zijn bij Atelier Klankhout, hier op de Zandberg. We staan in de tuin bij Karin en we gaan haar eens vragen wat zij allemaal doet met dat mooie hout. Nou, hier op de Zandbergen staan prachtige oude wilgen. En helaas vallen die wel eens uit elkaar. En dan mag ik zo'n mooi stuk hebben. En dan wordt het hier soms gebracht door de boer. En nou, dat is natuurlijk helemaal fantastisch, maar dan is het wel heel groot en vies. En er zitten er allemaal beestjes in. Dus mijn eerste activiteit is eigenlijk helemaal goed schoonmaken. En dan, ik vind het natuurlijk zelf heel leuk, omdat ik zelf muzikant ben, om er iets met muziekinstrumenten bij te betrekken. En ik volg dus eigenlijk de vorm van de boom. Dus ik ga niet beeld houden in het hout, maar ik volg de hele vorm. En de vorm vertelt mij eigenlijk van, ik wil een gitaar zijn, of ik wil een bas zijn, of ik wil een trommel zijn. En dan vind ik het juist heel leuk om daarmee te spelen en daar verschillende onderdelen van een muziekinstrument in te zetten. Of een heel instrument, of er een instrument van te maken. Maar we zien heel veel inderdaad waar instrumenten in zitten, waar ook verborgen blokfluiten in zitten en ook wat blokfluiten aanhangen. Dus dat is wel ook heel apart, hè? Ja, maar er moet toch iets van een instrument in. Dus ik heb er dan toch nog wel even een blokfluitje in gezet. Maar dat is wel, dat is het leuke ervan, om het dan een beetje te versieren en aan te kleden. En de bomen of de stukken hout die komen naar u toe? Of ze weten dat u daar iets mee kunt doen? Ik krijg regelmatig stukken aangeleverd, maar ik loop iedere dag in het bos met mijn hondje. En ik vind van alles, maar soms is het zo groot dat het inderdaad gebracht moet worden. Ja, we gaan zo de ruwe boom zien en dan een boom die klaar is. Dus dat is wel een heel mooi verschil natuurlijk. Hè? Ja, het is gewoon heel leuk om te doen. Ja. Ja, ik vind het gewoon geweldig om te doen. Nou, ik denk dat u er nog wel een half uur over kunt praten. Maar we gaan even kijken. En, ik wil u wel heel veel succes wensen hiermee. Dankjewel, ja, dankjewel. Het ambachtelijk weekend trok veel bekijks en bewondering. Bezoekers genoten van vakmanschap in zijn puurste vorm. De enthousiaste sfeer maakte het succes compleet. Een editie om trots op te zijn en zeker voor herhaling vatbaar.